Laatst vertelde een vriendin van mij over de mobiel bankieren app. En ze had geld van mij geleend. En vervolgens staat ze met zijn mobieltje zo. En ik denk, wat doet ze nou? En ze had eigenlijk gelijk het geld overgemaakt. En toen dacht ik, dat is handig. Dus ik heb hem gelijk gedownload. Ik vind het echt gek. Want het is gewoon net het moment dat je daaraan denkt. En dat het gewoon makkelijk is als je een keer niet een computer in de buurt hebt. Dus bijvoorbeeld in de stad of als je in de kroeg staat ergens. Ik denk voornamelijk aan het einde van de maand dat je veel vaker even moet checken of het al gestort is. Hebben mijn ouders al geld gestort? Is de studio binnen? En aan het begin van de maand dan weet je wel dat het er staat. Hey allemaal, leuk dat je kijkt naar de tweede aflevering van Spang, het jongerenprogramma van Venray. De cultuurbarbaren brengen een nieuwe muziekstijl in onze regio. Onze verslaggever wilde meer over deze jongens weten. Cultuurbarbaren. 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 Ik ben Richnel en wij zijn nu aangekomen in Antoniusveld om de cultuurbarbaren te interviewen. De cultuurbarbaren, ik weet niet of jullie ze allemaal kennen, heel veel jongeren kennen ze, maar ze maken echt hele vette muziek. De bandleden stellen zich even voor. Hoi, ik ben Giel Schutte, ik ben DJ bij de Cultuurbarbaren. Hallo, ik ben Jeroen en ik ben ook DJ bij de Cultuurbarbaren. Ik ben Koen en ik ben MC bij de Cultuurbarbaren. Ik ben Kimball, ik ben VJ bij de Cultuurbarbaren. Hoe zijn jullie eigenlijk begonnen? We zijn eigenlijk oorspronkelijk begonnen met z'n allen bij het poppodium. En Jeroen en Giel gingen samen draaien en dat klikte gewoon hartstikke goed. En op een gegeven moment was Koen toevallig ook aanwezig. Hij pakte de microfoon en hij begon te schreeuwen door de microfoon. En het was één groot feest, iedereen stond te springen. En omdat beeld maakt audio compleet, daardoor ben ik gevraagd om VJ te zijn. Oké, mooi zo, mooi zo. En welk optreden heeft eigenlijk het meest indruk gemaakt op jullie tot nu toe? Nou, voor mij persoonlijk was Bijenpop het vetste, maar Zomerpop mocht er ook wel wezen, ja. En Verkadefabriek en Den Bosch. Dat is meer een top 3. Oké, en voor mij persoonlijk was het Bijenpop wel. Die dranghekken de lucht en dat maakt wel indruk. Hebben jullie al gillende meisjes aan de deur of ergens? Nou, ik nog niet in ieder geval. Ik weet niet hoe het bij jullie zit. Tuurlijk. Nee, dat nog niet. Nee, valt me wel mee toch. En worden jullie wel erkend op straat en zo? Ja, laatst met Koninginnedag. We hadden wel een stel die herkende ons van optreden in... Bijpop? Nee, Zomerpop. Zomerpop. Ja, Zomerpop. Ja, dat is wel leuk. Ja, dat is wel leuk. Ja. En wat kunnen wij van jullie nog verwachten de komende periode? Nou, we hebben sowieso optreden staan bij Jeroen R. in IJsselstein en dan ben ik die andere even kwijt. Deurne de Doopste. Ja, in Deurne. Ja, dat is ook super tof. En we zijn gewoon bezig om onszelf ook te blijven vernieuwen. Dus een beetje inside information. Jullie gaan wel een goed feestje bouwen op die optredens nu. Ja, dat is altijd de bedoeling, hè. Ja. Als wij niet losgaan, dan hebben we ook gewoon een slechte avond gehad. Dus wij gaan zelf ook gewoon altijd poeler. Oké, mooi dan. Mooi zo. En wat is jullie droom tot betrekking van de cultuurbarbaren eigenlijk? Lowlands! En waarom Lowlands? Ja, Lowlands is gewoon echt het grootste alternatieve feest van Nederland. Waar electro wordt gecombineerd met rock. Eigenlijk alles wat we draaien, gewoon één grote gekte. Het is gewoon, prachtig. Ja, de sfeer is ook gewoon super tof daar. En Je kunt het beamen, hè? ik kan het beamen, zeker. Het is gewoon super relaxed om daar te zijn. En gewoon de mensen die zijn echt gewoon... Ja, die komen er echt gewoon voor de muziek en voor de gezelligheid. En dat merk je gewoon aan alles. En als je daar tussen staat. Het zou mooi zijn als jullie daar zouden staan, of niet? Ja, op zich. En hebben jullie nog tips voor beginnende DJ's om dat hun zelf kunnen gaan draaien of zo?
Jazeker. Ja, heb vooral plezier in de muziek draaien. Draai wat je zelf vet vindt en durf fouten te maken. Ja, en probeer ook echt gewoon dingen te doen die je zelf vet vindt. En niet wat anderen doen. Of omdat je er leukere meisjes van krijgt of weet ik wat. Maar gewoon doe zelf wat je vet vindt. En dan val je denk ik ook wel op. Ja, want je bent immers nog steeds vrijgezel, dus het werkt gewoon niet. Dit is zo gemeen, hè? Oh. Vet gemaakt. Hoe onderscheiden jullie van de rest? Ik denk dat het voornaamste is dat wij zelf gewoon zo'n plezier willen hebben. En dat we dat ook uitstralen naar het publiek. En dat het gewoon heel erg trekt. En we hebben, ieder heeft van ons wel kwaliteiten. Zo doe ik zelf niet alleen MC een beetje schreeuwen en het publiek opzwepen, maar ik doe er ook gewoon bij zingen. En dat is wel iets wat blijft hangen bij de meeste mensen. Bijvoorbeeld in Utrecht hebben we in de Echo hebben we dat ook gedaan met een eigen nummer. En ja, mensen reageren er gewoon gelijk op. En het is gewoon gelijk van, je merkt dat er iets apart wordt gedaan. Dus dat is wel mooi. En ik denk dat het hele beeld van wat we creëren en dan samen ook met het beeld wat erbij komt, een beetje illustratief. Ik denk dat het hele opzwepende is van wat we eigenlijk van wat we brengen. Echt de sound, het beeld en gewoon het plezier wat we uitstralen, denk ik. Dus dat is echt de cultuurbarbaren, alles bij elkaar opgezomd. En een beetje gekkigheid, zeker. Gekheid hoort erbij, hè? Ja, een beetje gek, een beetje humoristisch, dat mag er ook in, zeker. Het kermisseizoen is weer in volle gang. Dylan ging op zijn eigen wijze kijken hoe gezellig de kermis is in een van onze kerkdorpen. Hallo mensen, vandaag zijn we op de kermis in Leunen en we gaan even kijken wat de mensen hier van de kermis vinden. Of ja, de jongeren. Let's go! Hoi! Hallo, mag ik jou wat vragen? Ja? Wat doe jij hier op de kermis in Leunen? Familiedag. Ik ben hier met familie. Hebben jullie zin in de kermis? Ja! Is het een beetje druk? Nou valt het hier wel mee, maar straks was het wel super druk. Super druk? Ja. Op de kermis in Leunen? Ja. Zijn er hier aantrekkelijke mannen aanwezig dan? Ja, dat vraag ik dus ook. Maar op een jonge fiets moet je het leren, zeggen ze wel eens, hè? Is het een beetje simpel of is het zo'n onmogelijk spel? Ja, het is hartstikke simpel. Ik weet niet, je mag wel een keer proberen als je wil. Mag dat? Ja! Heb je al moeten overgeven? Nee, nog niet. Nee. Lopen gewoon door. En wat doe jij op de kermis hier in Leunen? Hallo? Oh, die zebra's van tegenwoordig. Wat doe jij hier op de kermis in Leunen? Een pilsje drinken. 1 pilsje, dat was het. Nee, ik heb er al genoeg op. Hoeveel? Ja, weet ik niet hoeveel. Nou, dan heb je er inderdaad genoeg op. Nou, dames en heren, ik sta hier naast een attractie in Leunen en hij gaat zo snel. Jullie moeten maar eens kijken. Ongelooflijke topsnelheid hier. Is het een beetje leuk hier op de kermis? Nee. Kun je de weg nog wel een beetje vinden hier? Nee, is heel moeilijk. Ja. Hoi. Lukt het een beetje? Sorry, wat zei je? Waarom? En wat vind jij van de kermis in Leunen? Gezellig. Kijk, gezellig. Heel erg gezellig. Nou mensen, zoals jullie hebben gehoord is de kermis in Leunen vooral gezellig. De mensen komen niet echt voor de attracties, want er zijn niet zoveel attracties. Hopelijk hebben de mensen het wel naar hun zin die lekker een biertje zitten te drinken. Zoals jullie zien, het is gewoon gezellig. En ik ga ook maar even een biertje drinken. En wat snoep kopen. En is het afgelopen. Nederland telt ruim 1,5 miljoen verslaafden. En het zijn heus niet alleen daklozen en popsterren. Ook jongeren kampen ermee. Maar wanneer spreek je nou eigenlijk van een verslaving? Een stereotype is natuurlijk die zwaar verslaafde die in de goot ligt, die zichzelf niet meer verzorgt. Heel veel mensen met een verslavingsprobleem, dat zie je niet aan de buitenkant. En zijn er veel jongeren in deze regio verslaafd? Ja, want dan noem je een groep jongeren, die hebben vaak nog die wonen thuis, die hebben nog een opleiding of die hebben werk.
Die doen nog een boel normale dingen en die komen er toch vaak achter dat ze verslaafd zijn. Of dat ze in ieder geval een probleem hebben met gebruik van cannabis. Die zeggen, ik blow te veel en te vaak en daar ben ik eigenlijk wel mee doorgeschoten. Welke verslavingen komen vooral bij jongeren voor? Alcoholverslaving, dat zien we heel weinig, want dat ontwikkelt zich vaak pas later. Wat je bij jongeren vooral ziet, is cannabis, blowen. Omdat ze vaak vroeg beginnen met blowen en ook dan snel dagelijks gaan blowen. Naast blowen zie je wel amfetamine, speedverslaving. We zien nogal wat jongeren die de controle kwijt zijn over het gamen. Die dagen aan de computer zitten en eigenlijk niet meer normaal functioneren. En heeft dat vooral te maken met de opkomst van het internet de laatste jaren? Ja, een spel speelde je x aantal uur. Hè. Stel je speelt 100 uur een spel op je console, dan ben je klaar. Met de opkomst van internet zijn de spellen oneindig geworden. World of Warcraft, daar zit gewoon geen einde aan. Wat is de meest rare verslaving die jullie hier zijn tegengekomen? Nou, ik kan alleen voor mezelf spreken. Koopverslaving. Mensen die onbedwingbaar spullen moeten kopen om zich goed te voelen. Ik vind dat heel raar. Welke risico's zijn er verbonden aan het overmatig alcohol- en drugsgebruik? Die risico's zijn heel verschillend. Bij alcohol, dat is redelijk bekend. Als je te veel drinkt kun je in coma raken. Het is slecht voor je geheugen, het is slecht voor je hersenen. Het is slecht voor je maag enzovoort. Mensen weten vaak wel waar de risico's zitten. En je doet dingen die je niet zou doen als je nuchter bent. Dat is ook een gevaar bij alcohol. Wat je ziet is dat mensen onveilige seks hebben, agressie in het uitgaan enzovoort. Wat minder bekend is wat jongeren onderschatten, is verslaving aan cannabis. Dat is de meest voorkomende drugsverslaving. En eigenlijk zitten de risico's op 2 gebieden. Het is slecht voor je longen, je rookt. Dus je krijgt er op den duur longkanker van, of die kans is heel groot. En van blowen word je sloom. En morgen is weer een dag. En dat is het probleem wat blowers vaak hebben. Ze troosten zichzelf met een joint. En ze denken van, ach, nu heb ik geen problemen, morgen zie ik wel weer. Dus je vergeet hoe je problemen op moet lossen. Je lost geen problemen meer op, je rookt ze tijdelijk weg. En als je weer nuchter bent, zijn ze er weer en dan wil je weer een joint. En stel, ik heb een probleem, wat moet ik dan doen? Ja, je kunt je melden bij de verslavingszorg. Het makkelijkste is meestal via de huisarts. Komt het vaak voor dat jongeren te lang wachten met zich melden bij de huisarts? Ja, want dat is het lastige met verslaving. In het begin is het lekker en dan denk je van, oh, ik vind het nog steeds lekker. En dan denk je van, ja, ik wil geen problemen, dat gebruik is best lekker. Dus vaak is pas heel laat dat iemand zegt, oké, ik heb misschien wel een probleem. Wat moet ik doen als een vriend of vriendin van mij verslaafd is? Ja, dat is een goede vraag. Want dan ga je je zorgen maken en zorgen moet je delen. Dus het is belangrijk dat je iemand zoekt die je vertrouwt. Hè? Of dat een mentor is op school, of voor mij pas met je ouders als je denkt dat dat kan. En anders zoek je ons op. Dan moet je eigenlijk verslavingspreventie zoeken. Dus wij zijn niet de zorg, niet de hulpverleners, maar we zijn preventie, hè, de voordeur. En dan kun je met ons erover praten. Dus dat is altijd goed om verslavingspreventie te zoeken en kijken of je steun kunt krijgen bij je zorgen die je hebt. Ze zijn er in alle soorten en maten. Klein, dik, dun en plat. Onze meiden gingen op zoek naar de mooiste billen van Venray. Yes, hey. Yeah, dit is een bobbeling remix van DJ John. Ja, alle ballen verzamelen. Zak maar lekker door. Zak maar door. Zak maar lekker door. Zak maar door. Niet aan dat soort dingen. Dit is een beetje, nee, dit is niet zo gespierd, dat is een 2. Daar ben ik het helemaal mee eens. Echt zo? Dit is gewoon een 6 hoor. Ik snap niet dat mensen zo lelijk in kont kunnen. Naar je huis brengen. Want je bent een lekkere Bill Cosby, lekkere Bobby Aland. Een dikke 9. Alleen ik weet niet waar jij van hebt gebeld. Ik wil je billen zien. Ik wil je billen zien. Ik wil je billen zien. Ik wil je billen zien.
Ik geef geen 6. Dat is net iets te Zeg hoog. je wel 6. Daarvoor is het veel te karig. Meneer, mag ik u feliciteren? U heeft gewonnen. Wat nou? Mag ik u feliciteren? Ja, dat mag. Dat lijkt me goed, hè? Oh, Nou, kijk eens. wat heb ik gewonnen eigenlijk? En dit ijsje. Heerlijk, hé. Lekker, wauw. En wat doet u er eigenlijk aan om uw kont zo mooi te houden? Zingen. Zingen? Zingen. En dat werkt op uw kontspieren of hoe kan ik dat zien? Als je zingt, dan haal je namelijk hier adem. En je gaat het daaruit. En als je hier adem haalt, span dit. Echt waar. Dit was de kontcontest van deze maand. Volgende maand zullen de mannen op het terras zitten om de vrouwen te beoordelen. Eline, voor wie zou jij een mandje samen willen stellen? Voor Koen, onze conciërge op school. Oh leuk. En waarom zou jij daarvoor een mandje willen samenstellen? Omdat ik in het begin van dit jaar heel vaak flauw viel. En dat Koen op school dan altijd gewoon voor mij klaar stond. En dat hij mij altijd opraapte. En na het flauwvallen was ik altijd best wel moe. En dan dat ik cola mag komen drinken op zijn kantoor en dropjes eten. Oké, leuk. Zullen we naar binnen gaan? Er is iemand die wil jou verrassen. Wie ben ik? Enig idee wie? Nou ja, ik zou het eigenlijk niet weten, maar een meisje van school kunnen zijn. Dan denk ik dat ik wel weet wie het is. Dan zal het Eline zijn. Koen, ik heb een mandje voor jou samengesteld om jou te bedanken. Nou, de merci om jou hartelijk te bedanken voor alle hulp. De dropjes omdat ik ze voor jou veel heb opgegeven. Dat klopt, die heb je een aantal opgegeten. Ja, lekker. De cola. Oh ja, de cola die heb je ook wel wat opgedronken, hè? Ja, dat klopt. Ja. Verse jus de Rans. Dat dacht zij dat jullie dat wel lekker vonden. Een appeltaart. In de volgende uitzending is er weer een mandje van. Bedankt voor het kijken naar Spang. Wil je reageren op deze uitzending? Doe dit dan via Twitter of Facebook. Zorg dat je er op 7 juli weer bij bent, want dan is er weer een nieuwe aflevering van Spang. Laatst vertelde een vriendin van mij over de mobiel bankieren app. En ze had geld van mij geleend. En vervolgens staat ze met zijn mobieltje zo. En ik denk, wat doet ze nou? En daar had ze eigenlijk gelijk het geld over gemaakt. En toen dacht ik, dat is handig. Dus ik heb hem gelijk gedownload. Ik vind het echt gek. Want het is gewoon net het moment dat je daaraan denkt. En dat het gewoon makkelijk is als je een keer niet een computer in de buurt hebt. Dus bijvoorbeeld in de stad of als je in de kroeg staat ergens. Ik denk voornamelijk aan het einde van de maand dat je veel vaker even moet checken of het al gestort is. Hebben mijn ouders al geld gestort? Is de studio binnen? En aan het begin van de maand dan weet je wel dat het er staat.